Mensen denken vaak dat er in West-Vlaanderen alleen maar varkensboeren zijn. Maar er zijn er ook met koeien. Zelfs met kippen. Ja, en er zijn... Wow. Nee. Ja, er zijn er veel meer, maar er zijn ook vissers. Ieder jaar vangen West-Vlaamse vissers in het totaal 15.000 ton vis. Ja, honger zal je niet snel hebben in West-Vlaanderen. Je moet maar eens rondkijken, want overal zie je akkers en weiden. Er zijn hier meer dan 8.000 landbouwbedrijven. Je hebt in West-Vlaanderen ook heel veel bedrijven die werken met de modernste technologie. Vaak zijn ze bekend in de hele wereld en er werken heel veel mensen. En om die bedrijven te helpen, investeert de provincie geld in technologie en kennis. West-Vlaanderen is dan ook een ras-echte KMO-provincie. Er zijn hier meer dan 127.000 KMO's actief. Jawel, en dat gaat van zelfstandigen en lokale winkels over familiebedrijven tot grote fabrieken en ondernemingen. Ja, en sommige sectoren die overlappen elkaar. En zo is West-Vlaanderen de grootste groentediepvries van Europa. Wat bedoelde jij daarmee? Er worden veel groenten gekweekt en verwerkt. En 50%, de helft dus, van alle diepvriesgroenten in Europa komt uit West-Vlaanderen. Ja. Dat wist je niet, hè? Vind je nee, zo? Dat wist ik niet. Maar goed, West-Vlaanderen heeft ook een hoogwaardig onderwijs. De provincie is vooral actief in de domeinen van secundair onderwijs, hogescholen en universiteiten. In Kortrijk richtte de provincie zelfs een eigen school op. Het Provinciaal Technisch Instituut. Een school waarvan de richting tuinbouw al grote naam gemaakt heeft. Weet je, Gloria? Wij West-Vlamingen hebben ook een bijzonder talent om zaken te verplaatsen. Van hier naar ginder. En van daar naar hier. Ja, ik zie u een beetje raar kijken, maar in deze provincie wordt er veel verzet. Want ook in transporteren zijn we sterk. We verzetten niet alleen 1 miljoen containers per jaar in de havens, er zijn ook nog eens 2 luchthavens. Wij zijn zowat de poort naar Europa. Je hoort het, West-Vlaanderen is gewoon top. Ja. Ja, maar dat moest ik waarschijnlijk al niet meer zeggen, hè? Nee? Sorry daarvoor.